Dus hier lopen we er tegenaan dat er ook behoorlijke tijd heeft gezeten tussen de raming en de realisatie. Dat heeft geleid tot kostenstijgingen. En aan de andere kant een inschattingsfout ten aanzien van de eisen die het gebied met zich meebrengt. En dat hadden wij gewoon, voorzitter, beter moeten doen. Ik kan het niet anders maken. Mevrouw Van Doorn legt terecht de vinger op ook een aantal andere wensen en ambities die er zijn. Heel eerlijk gezegd, heel veel daarvan is ook al onderhanden binnen onze huidige nota kapitaalgoeden. Voldoende voor iedereen? Ja? Dan breng ik het voorstel in stemming. Stemverklaring, mevrouw Van Doorn. Voorzitter, nu wij de toezegging hebben van het college, zoals de wethouder dat dus nu heeft aangegeven, stemt de hele fractie van LAS voor. Meneer Steutelen. Voorzitter, dank u wel. PVV zal tegenstemmen. F35 is wat ons betreft sowieso een gefaald project en wij reserveren dit geld liever voor de verrechter Limper Single Kiefsbeeklaan. Dank u wel. Andere nog stemverklaring? Nee. Dan breng ik nu het voorstel in stemming. Met 29 stemmen voor en 2 stemmen tegen is het voorstel aangenomen.